Nu volgende jaar moet je een goeiemorgen of goeiemiddag of goedenavond zeggen. Ik heb eigenlijk gezegd, hey, ik ga niet gaan doen. Ik ga eerst mijn moeder opstrijpen. Want we gaan vandaag gaan doen. In eigen in Zosteren is zoveel te doen. De godsganselijke dagen door. En heel veel dingen werden door georganiseerd. Maar een pij, nog niks. Tenminste, nog niks. Want nog niks wil eigenlijk zeggen dat er wat gaat gebeuren. Want er is leven onder de toren. Wat 60 Joris. Op de 31ste mei. Vertel me eens wat gaat gebeuren daar. Ja, dan gaan we een heel chic evenement organiseren. Met muziek, met een drankje en ook het leukste voor de kinderen. Dus dat gaat eigenlijk voor de kerk, neven de kerk, op het plein, hoe het patronaat heeft gestangen. Dan gaat het georganiseerd worden. En dat werd dus flink op de kerst getrouwd, of niet Patrick? Ja, we proberen het flink goed te pakken natuurlijk. Het gaat zich vooral om dat we in de Peiergemeenschap weer eens gaat reuring willen. En dan dat wordt met een paar verenigingen samengepakt. En gewoon eens kijken wat we ervan kunnen maken. En we hopen dat we er wat van gemaakt krijgen. Oké, want de derde vereniging die wat er in meer duidt is de vastluifvereniging, ook niet Roy? Dat klopt, ja. Wie is dat? Ik ga vandaag even met de kallen over wie het tot Stein is gekomen, want dat is ook belangrijk. Maar ik ga heel even het een en ander van dich weten. Want du was oud-prins. Wie lang bestaat de Scherluil? De eerste Scherluil. We zijn uit 53. 53. Dus je zit al met pensioen? Ja, maar nog springleven. Maar nog springleven. Als ik zie af en toe op die foto's wat hier aan leden en oud-leden en dergelijke heb, daar schrik ze van wie van lu dat lid van de vastluisvereniging zijn. We moesten even schrikken, dat moesten koesteren. En het is geweldig. En we zijn natuurlijk in 19 met het jubileum hebben we nog een nieuwe weg ingeslagen. Door met eigen jeugdprinsen te beginnen. In de get ooier categorie. Tussen de 16 en 17. En mede voor aanwas te krijgen van jeugdleden. En met een dansgroep te beginnen. En op dit ogenblik hebben we een dansgroep van jongmeiden van 16 dames. Van 4 tot 15 en 16. Dat is weer en daar zijn we al trots op dat we de jeugd hebben kunnen binnen. En dat we die ook kunnen behouden voor de vastelovend. Duidelijk. Ja, betekent het een beetje anders, hè, Joris? Want je staat ook al een heel tijdje, hè? Nou ja, sterker nog, we zijn opgericht in 1946. Dus dit jaar is een heugelijk moment dat we 80 jaar bestaan. Ja goed, we zijn in 1946 dus opgericht door pastor Kramer. Dat is echt een hele tijd geleden. Ja goed, en we hebben in de jaren, het is eigenlijk ooit begonnen als een gidsengroep. Dus niet in, het is een vereniging waar we jongens en meisjes samen zoten. Dat mogen in de tijd natuurlijk ook niet. Rooms-katholiek geloof ik. Rooms-katholiek, ja. En ook dat karakter hebben we ook. Want in principe, we heten nu Maria Goretti. Dat is sinds de jaren 70 wie eigenlijk Scouting Nederland is ontstaan. Hebben ze die naam aangenomen. Ja, dat is een patroonheilige van jonge meisjes. Dus daar komt dat vandaan. Ja. Wat is overigens nog het meer van Maria Goretti, by the way? Nee, veel meer dan dat niet. Ja, Italiaans is het inderdaad. Ze is geboren in 1890 en is op haar 12e vermoord door een jongen wat daar in de buurt woonde. Dus vandaar dat het ook patroonheiligen is. Dat is een beetje het verhaal achter. Ja, goed. Voor de fanfare hoeven natuurlijk alleen maar te zeggen. Dat is alleen maar goed, beter en best, hè? Ja. Nee, Patrick. Ik weet niet of dat goed, beter of best is, maar we proberen ons best te doen. En het geldt natuurlijk net zoals de andere verenigingen. Zorgen dat ze aan de onderkant genoeg aanwas, huls en krijgt. En regelmatig iedereen ook in de organisatie met betrekt. En dan kan ze lang uitrooien en lang bestaan, denk ik. Maar dus op tijd schakelen en op tijd linkjes weer opnieuw uitzetten. En die continu opnieuw blijven uit, vind je toch? Ja, ook. En ik denk als we nu mensen aan het roer komen, ook die de vrijheid geven om dingen te onderzoeken en te laten doen. En ik zie die eenduidig wat om de gekend van ja, ik denk dat dat wel ook zo is. Maar anders denk ik dat ze heel snel in een vast patroon gaan vallen. En dan zal het voor veel verenigingen heel lastig worden. Ja. Duidelijk. En je zit alle 3 verenigingen uit bij. Of moet ik zelfs zeggen, groot bij. Oog. Ja, ook. Want ik verras me een beetje. Ik kijk even naar dichtbij. Het verraste me een beetje met het feit. Wie ik vroeg, ja, wat is dan een groot bij? Want we kregen een opsomming van een x-aantal dingen waar ik dacht van, oh, dus dat is groot bij. Misschien kan ze, want niet iedereen zal dat weten, maar daar zit nog wel wat hingen in. Voor ons als Vastluisvereniging is het Prinsenrijk bij, natuurlijk.
dan hebben ze de KNP, Hingen, Slijk en Scheilberg. Dus alles aan de andere kant van het spoor, zeg maar. En dat werd ook wel in de volksmond Groot P genoemd. Duidelijk. Gergoed, want uiteindelijk heb je besloten om het te gaan doen. Je wilt reuring in de tent. Ja. Dat klopt toch of niet, Joris? Ja, dat klopt helemaal. Ja. Kunt u me eens kort met het bestaan wie dat is ontstangen? Nou goed, kijk, bij iedereen leeft natuurlijk wel het verhaal dat we zeggen, er moet gaat reuring in de zaak, gaat leven in de zaak komen. Kijk, in het verleden is natuurlijk wel een hoop al eens georganiseerd. Nou, die heren om me heen, die zullen dat zeker ook nog wel meten van Châtelet en ik weet niet wat allemaal. We hebben als verenigingen natuurlijk zelf best wel veel activiteiten. We hebben ook veel verenigingen in Pij. Maar het wordt natuurlijk voor ons allen ook wel een idee om van, kunnen we een keer gaat samen gewoon doen voor dus de gemeenschap, voor Groot Pij. Eigenlijk de ontwikkeling die rond dat patronaat zijn geweest met dat ganse, de gebiedsvisie en dat er een chic plein is ontstaan, wat in eerste aanleg ook bedoeld wordt om evenementen te gaan organiseren. Nou ja, die worden er nog niet geweest. En eigenlijk is degene die tegenover me aan tafel zit, Roy, degene die een balletje op heeft gegooid. En hij had gezegd van, eigenlijk gaat Lu het benaderd van verschillende verenigingen. Van kunnen we ons een samenpakken en eens kijken of we daar gaat chics kunnen organiseren. En daar is het eigenlijk het balletje gewoon rollen. Nou, vertel eens Roy, doe links op de bank, lekker uitgerust. Van een hele dag werken en dan? Nou, zoals het niet gans gegaan is, binnen de vastelovensvereniging. Nee, snap ik. Nee, in het bestuur bij de vastelovensvereniging is er een paar keer op en ook een beleden vergaan. En van gewoon moeten we niet eens een keer gaat buiten het vastelovenseizoen organiseren. En een keer gaat in de zomer doen. Alleen weer is het eigenlijk nooit gekomen. En ik vorig jaar het idee van, we kunnen het er wel zelfs over hebben, maar misschien moeten we nu eens gewoon echt door gaan pakken en een zaken gaan doen. En het hoeft niet allemaal heel groot. Een leuk dorpsfeest, ter verbroedering. En toen had ik ook het idee van, we kunnen dat als vastelovensvereniging zelf doen. Maar als je dan toch over verbroedering hebt, wie zo is het dan als ze ook een andere vereniging met Chris, waar we ze ook samen kunnen pakken. En zo is dat eigenlijk ontstaan. En dan heb ik Patrick gewoon schuin tegenover mij. Dan heb ik eens aan de jas getrokken. Goh, Patrick, kunnen we een keer samen zitten. En we hebben een idee als vastelovensvereniging om gaan te organiseren in het dorp. Wie net gezegd is, voor eens gaat leven, voor gaat verbroederingen tussen die kernen, voor weer eens gaat een dorp te betekenen. Wie stond hier als fanfare in als we dat eens samen kunnen doen? Nou, en Patrick was er ook rijk enthousiast in. En zo is het eigenlijk ontstaan. En toen hebben we ons eens gekeken van, wij kunnen we er nog bij betrekken. En ja, zo is de scouting erbij gekomen. En ook de klankbordgroep, Groot P. En heb ik met die 4 clubs die we toen samen gaan zitten. En is het idee ontstaan. En is het gewoon leven. Zo eenvoudig is het gegaan. Ja, zo eenvoudig is het eigenlijk gegaan. Het idee is ten snel geboren. Het vervolgtraject is natuurlijk minder eenvoudig. Ja, exact. Want dan begint het circus pas. Dan begint het pas. Kijk, het idee is één. En je gaat mensen bijeenkrijgen die zeggen van we willen daar aan mee gaan werken. Maar dan begint het circus pas. Hè? Want dan moet natuurlijk wat gaan we dan precies doen? Wie gaan we het vormgeven? Je moet een vergunning hebben. Je moet kijken of ze ergens subsidie kunnen krijgen. Hè? Want het moet ook allemaal betaald worden. En dan moeten mensen krijgen. En dan gaat dat hele circus lopen. Alleen, dat is dan ook de kracht. Als ze dat met 4 verenigingen dus. Dan kunnen ze er ook met 4 verenigingen samenpakken. Ik ga eens even de regie volgen. Ik heb een foto, als ik goed is, voorstaan van de huidige situatie. Dan zien we het terrein hoe het dus in feite omgeeft. Dus het terrein rondom de kerk. Ja, ik bedoel, daar staan al geen auto's. Want dat wordt dan een organisatievrucht, toch? Ja, maar ik denk als de informatie geweest en vreugd om mee te werken, dan denk ik dat ze niet alleen kennis komen. En dan denk ik ook, dat is dan de gemeenschap, proberen om daar samen uit te komen. En dan kunnen ze voor de gemeenschap natuurlijk ook gaat doen en organiseren. En betekenen natuurlijk. En betekenen, ja. En dan zullen ze partijen, hebben ze inderdaad voor nodig. Dan hebben ze ook een gemeente voor nodig. Dan hebben ze de verenigingen voor nodig. Om uiteindelijk allemaal de puzzelstukjes bij elkaar te laten komen. En dat is dan de organisatie die dat moet regelen. En gelukkig zitten er een aantal verenigingen bijeen die denk ik ook wel ondertussen weten wie ze gaat moeten organiseren. Hier zit dichtbij een verhouding. Ik bedoel, de Lepsje Straadeuver. Dan zit de Lepsje Houtstraadeuver. Dat is al Jurgen kantoor. Ja. Hier heb je letterlijk
Ja, was clubgewoel. het clubgewoel daar liggen. Mhm. Ja, je hebt dan daar geen clubgewoel liggen, als ik me niet vergis, toch? Nee, we zitten in het MFC waar we onze activiteiten houden. We hebben niet zelf een clubgebouw. Nee, Maar precies. we organiseren alles in het MFC. Maar we hebben natuurlijk wel door ons monument staan hè, op het plein. Op het plein, precies. Laten we het eens hebben over het leven onder de toren. Wij hebben zo om te beginnen, wij hebben zo'n bureau op de naam gekomen. Dit is een leuke naam. Ja, ik weet niet helemaal precies als ik moet zeggen wie het Nee. gegangen is, maar er zijn geen opties. Geef iedereen de shout, het is altijd goed, toch? Nee, op een gegeven moment zijn geen opties op tafel gekomen. Hè. En de ene zei leven dit of ik hoorde onder de toren. En toen hebben we uiteindelijk is het gecombineerd en is er bijeen gekomen. En ik denk dat het toepasselijker niet kent. Het leven wat er holen brengen in de dorp. En dan uiteindelijk onder de toren van de kerk. Dan komt ze gauw aan de naam van leven onder de toren. En dat kan het alleen maar, als de naam zwak kunnen handhaven, dan denk ik dat het duidelijk is wat we willen en ook hoe het natuurlijk geen plaats Duidelijk. vinden. Laten we eens even bij de taartzak beginnen. Je hebt namelijk een x-aantal dingen heb je gedaan. Laten we beginnen met het kopstuk wat je hebt. Nu zijn het eigenlijk allemaal wel kopstukken, dat wordt er eerlijk in zijn. Op de 31e begint dat hele circus, dus het hele feest begint om 11 uur 's morgens. Wat kunnen de mensen die om 11 uur bij u op het plein willen zijn, wat kunnen die verwachten? Wat is er dan al gaande? Nou goed, we hebben een muzikaal programma staan. Exact. En we hebben in eerste instantie ook gekeken van wat hebben we zelf in huis als verenigingen. En we willen dan ook de eigen mensen een podium bieden. En we hebben dan als starter het opleidingsorkest van de fanfare. Jeugd van Vaar. Dat is vroeger de jeugd van Vaar. Tegenwoordig gaat het opleidingsorkest hebben. Er zijn ook al gaat minder jeugdigen die even goed nog beginnen met muziek maken. En die openen uit bal, om het zo maar eens te zeggen. Die spelen vanuit de vastgeloofsvereniging hebben de dansgroep. Allemaal jong meiden die gaan De PR Stars. de PR Stars, die gaan een kunstje willen laten kijken. Waar we inderdaad bij snel zijn heel trots op zijn. Maar ik val er even in de rij. Hoe moet ik aan denken? Is het een beetje een dansmariekes-achtige Nee, het zijn geen dansmarietjes. Het zijn echt jong meiden die goed kunnen dansen? die goed kunnen dansen, die er ook het hele jaar op oefenen. Die dat heel leuk doen. En Joris knikt heel in zelf, want ja, zijn dochter is natuurlijk een van ons PR Stars. Ja, Dus, Oké. En die doen in de vasteland natuurlijk voornamelijk op vastelovensmuziek. Doen die dansen. En dat is wel gaat maar daar. Dat is niet echt het dansmarietje zo'n. Er wordt in vlee ook wel wat acrobatiek in en zo. Dus dat is echt wel chic om te zien. Oké, dan hebben we. Ik duik direct even naar uw hoofd eigenlijk. Ik bedoel, voor de eerste keer in volgens mij het bestaan dat ik me kan herinneren dat er ooit gaat van vastgeloofsmuziek moet bij is gekomen, is er dit jaar voor de eerste keer is er één club doorgebroken in het LVK en het zelfs finale met mogen doen. Dat zijn de Hanebatsen. Dat waren de eerste keer toch? Dat is de tweede keer dat in de groep het bij de finale. Ja. De tweede keer, oké. Ja. Dat is wel al lang geleden. Ja. Oké, dat heb ik dan net gemaakt. Of het is net voor de nazenweg gekaapt geworden. Maar dan hebben ze toch een beurlijke hoofd. Eigenlijk hebben ze daar staan, toch? Ja, ik weet niet of het hoofdweg is, want het is één van de hoofdwegs. Maar er zijn natuurlijk allemaal hoofdwegs in Oorzuig, hoe ik net al zeg. Maar we zijn er wel heel blij met. En het wordt geweldig om afgelopen jaar mee te maken dat eigenlijk in een groep aan het buffet binnen Potbeer uit flauwekul ontstaan is van zullen we een persiflage op Honderveld doen op een bondje avond. Die eigenlijk binnen 3 jaar na het eerste optreden een LVK-finale halen. Ja. Wat een En 5 geweldige jaar later zelfs winnen. Ja. ja, dat zou nog zo'n zijn, maar het is natuurlijk wel geweldig. Ze hebben natuurlijk het Midden-Limburgse Liedjesfestival al gewonnen. Ja. En dat gaat dan ook in januari plaatsvinden in het MFC. Want als winnaar mogen ze dat organiseren. En dat gaan we dus ook in januari doen als vastgeloofsvereniging. Het is een leuk idee om dat eventueel eens een keer op televisie te brengen. Hè? Zou je dat gaan zijn? Ja, moest alleen niet meer zeggen dat kan en dat wil. Ja, goed. We zijn als omroep zijn we best wel in het zullen met zo'n dingen mooi te doen. Kijk. Dus daar kom ik zeker nog een keer op terug, Roy. Joris, ja, dan hebben ze natuurlijk de Brultaler en de Hofkapel. Het neigt voor mijn gevoel, maar corrigeer me als het zich fout zit, een beetje als frühshoppen.
Nou ja, vroeg shoppen wij niet. Kijk, we wouden leven onder de toren. En leven is ook voor een groot deel waar je ook een Engelse benaming ervoor dan live hebben ze dan. We willen ook live muziek door hebben. We hebben, zoals gezegd, de lokale clubs gevraagd om eraan deel te nemen. En we hebben ook gekeken van, ja, kunnen we toch het kapellen, met name van naam door neerzetten, die ook een heel mooi stukje muziek kunnen maken. En daarom zien we inderdaad op de Brultaler, wat dan een lokaal, maar de Maaskapellen, gevestigde naam hier ook, en de Maaskapellen ook. Het heeft wel dat stukje live muziek, bluesmuziek, ja, wat pas op een schone zondagmorgen of middag. Ja, dat is het. Maar daar komt het wel een beetje vandaan. Van om door ons een begin aan te maken met dit soort muziek. Ja. En dan natuurlijk niet te vergeten die origineel Maaskapellen nog erbij. Ja. Maar om dan even de knoppel door in het hoendrok te gooien. Het geeft niet de kantje op van lekker fris stoppen en lekker een beetje zoengelen. En dat. Het geeft wel een beetje een andere kant uit. Hè. Want je hebt meer als alleen maar deze orkesten. Je hebt ook ander entertainment van de jeugd is voor jou ook superbelangrijk. Hè? Ja, zeker. Als het voor de gemeenschap thuis dan is het niet alleen voor een bepaalde groep van de gemeenschap. Het is natuurlijk voor iedereen van de gemeenschap. En dat moet ook rijk met houden in de programmering. En dat is aan de ene kant natuurlijk het muziekgebeuren, denk ik dat heel goed stuit voor iedereen het wils is. Maar de jeugd moest ook niet vergeten. Hè. En daar hebben we natuurlijk een uitermate geschikte partner in. Dat is de Scouting Marie Goretti, die met de kinderen aan de slag gewoon. Daar kunnen we een stormbaan, daar kunnen we een gewend springkussen. Die zullen nog wel met Pearl en Hoden eenshoren en nog het klaarmaken voor die kids zich bezig te houden. En ook zo, die zorgen dan dat we er lekker barbecue hebben en dat iedereen zich ook een hapje en een precies, ook verzorgd werd. Dus er was ook niet te denken van dat we 2 uur gezegd heb, ik heb honger of ik moet naar huis wat eten. Dat is allemaal niet nodig. Daar hebben we voor gezorgd. Goed zo. Dan kom ik toch even bij terug, Joris. Want vooral dat is inderdaad over wat voor de kinderen georganiseerd gaat worden. Dat betekent in mijn beleving dan ook dat club, dus de scouting, ook de kinderen in de gaten hield. Dat soort dingen allemaal. Nou, het is in ieder geval zo dat we een zoals gezegd, een springkussen en een stormbaan daar neer gaan zetten. Daar zal sowieso begeleiding bij staan om te zorgen dat dat in goede banen, zeg maar, gaat. En kilometers gekleurde pleisters, die heb ze ook nodig. Die heb ze ook nodig. Nou, we zorgen ook voor een goed gevulde EHBO-kist. Dus dat is geen punt. Ook daar hebben we ervaring met scouting natuurlijk, dat er af en toe wel eens gaat dingetjes gebeuren. Nee, maar goed, we hebben een heel schoon terrein, een graasveld. Daar mogen ze naar hartelust spelen. Ja goed, daar zullen we wel een oogstje in het zeil houden. Maar ja goed, eigenlijk is het dus het idee dat de ooiers fijn en de muziek onder andere kunnen gaan lozen. Genieten van een putje beer en de kinderen die er lekker kunnen rozen en ja, gewoon lekker kunnen spelen. Ja. Dit gebeurt niet in de open lucht, Roy? Nee, we hebben daar een beetje over gedacht, dat was de bedoeling. Maar we zaten toch met zaken dat we verplicht worden om dingen te verkopen. Dus we hebben wel gekozen voor een gedeelte te verkopen in de vorm van een tent van TMB 25. We hopen dat ze bescherming voor de zon is en niet voor de regen. Maar uiteraard, de springkussen en dergelijke, dat is in de boetelucht. En er zullen ook het stoontoffels in de boetelucht staan. Maar er is in elk geval wel gezorgd voor een overkapping mocht het voor de zon. En hopelijk niet voor de regen zijn, dat we in elk geval wel het vers door kan laten gaan. Maar het zou ook zon zijn als het in het water zou vallen. Exact. Nou, dan lopen we heel even terug met het begin toch even terug naar het begin van de organisatie. Wat geeft de directe omgeving, de mensen die wat er wonen, wat gaan die daarvan ervaren? Kon die daar zeker overlast van ervaren? Of heb je er al rekening met gooien? Wie vergroot je dat aanvliegen? Nou ja, we zullen die mensen, die werden benaderd door een brief en dat het ook door geen plaatsvinden. We hopen, als ze zwaar georganiseerd zal, ja, wat heet overlast, zeg ik altijd. Hè? Wat is overlast? Maar snap toen probeert ze natuurlijk het te organiseren. En als je het organiseert, zeker met muziek, zal altijd immers
misschien zeggen van ja, dat is overlast of heb ik er last Ze van. kunnen ook gewoon, hè. Als ze weten van dat het er dus, niet is, kunnen ze ook eens anders naartoe gaan. Ja, dus ze probeert ze van tevoren door in midden te noemen dat het toch in plaatsvinden. En ik hoop eigenlijk dat ze zelf toch zijn en enthousiast weer dat het zo is. En anders ook voor de gemeenschap natuurlijk, dat ze het samen kunnen doen. Het is geen feest voor de verenigingen, het is een feest voor Ranspij, Oud-Gewaardpij en niet alleen voor ons. Wie vliegen de parkeerproblemen aan? Zijn de wegen afgesloten of wie gaat je dat regelen? We hebben daar wel gekeken en van gedacht, maar we willen eigenlijk de overlast wat dat betreft zoveel mogelijk beperken. Minimaal. Dus de Kerkstraat die blijft gewoon open. Het parkeerprobleem, zoals net gezegd, omwonenden die kregen nog een brief in de bus met een flyer. En we vragen voor begrip en we hopen ook de bezoekers van de sportschool dat die dan zo lang gebruik willen maken dat weekend van de parkeerplaatsen aan de Lisweg, waar vroeger de Lidl gezeten heeft. Ja. Die zijn nu vrij, dat is de weg oversteken, dus dat is qua afstand is dat nog groot te doen. En ook voor de omwonenden dat ze gewoon waar de wagen en huis kunnen zitten. Dus we lopen de weg open, maar sloten echt de parkeerplaatsen, die werden wel afgesloten, want ja, door komt natuurlijk alles voor het evenement te staan en de fietsenstalling. Dus we hopen op die manier de overlast zo klein mogelijk te houden voor de mensen. En we hopen begrip dat dat weekend inderdaad die parkeerplaatsen afgesloten zijn. En dat ze dan ook de bezoekers van de sportschool, zij aan de kant van de Riesweg, gebruik willen maken van de parkeerplaatsen aan de Lisweg en de overkant. Duidelijk. Ja. Joris, heb je ook rekening gehouden met calamiteiten en wie vliegt er dat aan? Ja, we hebben binnen de verschillende verenigingen eigenlijk best wel veel lui die in bezit zijn van ofwel een EHBO-diploma ofwel BHV. Dus die lui die zijn straks bij ons bekend, zodat we kunnen zorgen dat er eigenlijk overal wel zicht op is. We zorgen natuurlijk voor EHBO-materiaal dat dat ook aanwezig is. We hebben een AED ook. Dat heb je aan de moer hangen bij je. Nou ja, nadat hij ze aan de moer hangen bij de kerk. Maar dat is, ik weet niet of er ondertussen al verdwenen is, maar de gate weg. Maar we hebben in ieder geval wel contact dat we er een beschikbaar hebben tijdens het evenement. Ja goed, en op die manier hopen we toch dat we erop voorbereid zijn. Maar eigenlijk willen we natuurlijk net zoals de regen dat voorkomen. Snap dus, ik. Handhaving, heb je dat geregeld, Patrick? Nou, in principe... Contact met de gemeente misschien niet over? Heb je er contact met de gemeente over? Er zijn natuurlijk contacten en die weten ook dat het evenement is. En handhaving zo, die weten dat ook. En er zal niet de hele dag immers klaarstaan en beveiliging en zo. Laten we hopen dat, dat het er zeker niet nodig is. Maar ik heb wel geschakeld weer als het nodig is. Het begint allemaal om 11 uur 's morgens. Wie laat zich hier zelf als organisatie aan de gang om dat zaakje op te zetten? Want dan moet het opgebouwd worden. Er moet natuurlijk alleen opgebouwd en klaargezet worden. En dat begint eigenlijk op vrijdag al. Op vrijdag beginnen al, bijvoorbeeld de tent die werd vrijdag al gezet. En dan op zaterdagmorgen zullen we weer eigenlijk de rest van de trein gewoon inrichten. Er komt de BC-wagen met hekken afzetten. Even van mijn beeld van, ik zal het hier even rijden van, maar hoe komt de tent precies te staan? De tent die komt, als ze de voorhuis van het scoutingboer links, waar de parkeerplaats het diepste is, daar komt eigenlijk de tent te staan. Oké. Dus eigenlijk een achterkant van hoe de scouting is. Ja. En dan kan ze ook, dat is een hekwerk, dan kan ze dus ook naar het scoutingterrein komen, waar de springkussens komen. Dat is dus eigenlijk ook een afgesloten terrein. Dus die mensen kennen de rozen, die kennen ook eigenlijk nergens her, die moeten weer de weg terugkomen ook. En daar komt de tent te staan en de bar te staan. En voor het scoutingboer komt de wc-wagen, komt de fietsenstalling en dat soort zaken komen daar te staan. Dus en dat zal voornamelijk op zaterdag zal dat opgebouwd gaan worden. Zodat we weer op zondag even zondagmorgen alles kunnen nalopen of alles functioneert. En het uit en alles goed klaarstaat. En dan hopen we dat we om 11 uur aan de gang kunnen. Aan de gang kunnen. En dat we dan een leuke happening, een leuk dorpsfeest van kunnen maken met z'n allen. Schitterend. Als ik gewoon even kijken naar alleen de naam. Leven onder de toren. Ja, dat is natuurlijk op allerlei verschillende manieren. Ik kan het uitleggen natuurlijk. En ik hoor dat dan ook allemaal. Dan denk ik zelf, ja, het is leuk. Dit is leuk. Dat denk ik ontzettend goed om dit soort dingen eens een keer goed te doen. Ik wil toch heel even een poster zien van het hele verhaal. Zodat mensen ook kunnen zien hoe het omgaat. Je hebt de poster duidelijk staan. Je kunt hem ook zien live onder de toren. De zonnigste van 11 uur tot nu of 7 ongeveer. Maar als het gezellig is, dan ongetwijfeld wel een half uur klaar. Kan het toch of niet? Of wie zit dat qua vergunning?
We houden 7 uur aan. We zullen ongetwijfeld kijken. Het zal niet om een kwartier of een half uur aankomen. Maar we willen wel 7 uur aanhouden. We hebben ook die vergunningen erop aangevraagd. En voor het eerste evenement, we willen ook wat ze straks Bossel over overlast. Ook dat willen we dan voorkomen. Hè. Dus we willen de muziek, zal dan ook om 7 uur klaar zijn. Als mensen dan nog een paar bier willen drinken, maar ook daarna zullen we weer ook beginnen met opruimen en afreiken. Dat zal op zondagavond dan ook gebeuren. Dan heb je een heel mooi voorbeeld. Heb je voldoende vrijwilligers om hier met te helpen? Want je zit met 3 best wel grote verenigingen. Hè? Maar heb je ook de mensen om dit te doen? Ja, iedere vereniging zal zien mensen en vrijwilligers moeten aansporen en moeten leveren. Okay. En het gaat natuurlijk weer in ieder evenement. Het is, blijft niet makkelijk of het in eigen leden zijn of andere lui zijn natuurlijk voor zo'n evenement te draaien. Maar wie er nu uitziet, gaat dat wel allemaal goed komen. Ja. Oké. Ja. Nou, dan stel nu even, ik loop even voor de fanfare. Dat is ik vind voor die verneuchter in dit geval even. Maar voor die van ons lukt. Dan kunnen we aan het einde van de rit is het hele zaakje geslaagd. Want er even het meest positieve bekeken. En zit er een flinke spak centen zit in de pot. Dat heb ze over. U hebt er door over nagedacht wat je daarmee gaat doen? Nou ja, kijk, we hebben het zo gezegd. We doen het met de veer organiseren. Dus de klankbordgroep, de vastelavondsvereniging, de fanfare en de scouting. En mocht er gaat overblijven, dan wordt dat gewoon evenredig onder de verenigingen verdeeld. Het is niet de bedoeling. Kijk, we hebben geen winstoogmerk. We willen dit gewoon voor de gemeenschap organiseren. En als we er gaat aan overhouden, dan is dat hartstikke chic. Maar dat is niet de insteek. Maar dat is niet de insteek. De insteek is in basis om het gewoon met bewijzen van gesloten beurs 0 is prima. Dat is wat we graag willen, want het is echt voor de gemeenschap. Kijken of dit werkt, zodat we het eventueel ook een volgende editie kunnen geven. Dan moet je werkelijk voor het volgend jaar en dan wil het nog een keer organiseren. Daar kent dan natuurlijk ook over nagedacht werden. Maar goed, laten we eerst eens kijken wie de eerste editie gaat. We hopen natuurlijk op een succes. Maar goed, dat zal zich uitwijzen op 31 mei. Uiteindelijk wel. Ja. Stel je voor dat ik ben van Grootpij. Sterker, ik ben van Eggen van Zusteren. En ik wil toch eventueel als vrijwilliger meedoen. Is dat mogelijk, Patrick? Dat kan. Ik denk dat ze altijd kunnen melden. En als je met wilt helpen, is het nooit verkeerd. Of hoe kunnen ze mensen zich melden? Nou, dan zoek even bij de verenigingen naar het secretariaat mailen. En dan of dat van de fanfare is of van de vastelavond is. Maar, of wie we van de scouting. Maar dat kunnen we altijd goed en kunnen we altijd aan. Duidelijk. Je hebt veel medewerking gekregen van onze gemeente. Daar zit je erg positief over. Zijn er eventuele wethouders of de burgemeester bij uitgenodigd om toch eens even lekker een glaasje bier met te komen drinken? Nou, we zijn eigenlijk wel heel positief over de medewerking, zoals ze zei. We hebben de gesprekken gehad wie we met het evenement begonnen. En ze worden heel enthousiast dat we een P gaat willen houden. Dus daar zijn we heel blij over. Ze zijn niet direct uitgenodigd. Ik zijn natuurlijk wel altijd van harte welkom. En verwachten ook eigenlijk wel dat we verschillende mensen van de gemeente zitten, dat die zich zullen laten kijken. En dan zullen ze hartelijk ontvangen worden. Het gaat tenslotte over de gemeenschap en over de verbroedering. Ja, en iedereen is van harte welkom bij het evenement. Heb je ook rekening gooien? Ja, ik voel me gaat, maar ik kan me voorstellen dat je ook rekening hebt gooien met de gaat ooieren nu. Ik kijk nu even op Patrick even, want toen wil ik een antwoord geven. Ja, ik weet niet of het is wat ik straks ook zag. Hè. Je wilt voor iedereen rekening gooien ermee. En wie geeft ze daar met om? Ja, die kunnen in ieder geval zitten. Dat is in ieder geval een ding, belangrijk denk ik voor dat soort leeftijd dan uiteindelijk. En daar kunt ze zich jong en zo uitvullen wie ze uiteindelijk zelf wil. Ze die keuze maken. Maar dus waar gooi je dat soort generaties hoop ik ook komen. En ook de mogelijkheid om daar een paar uurtjes kunnen rondbrengen. Duidelijk, goed en nadrukkelijk gefaciliteerd. Voor de Gio opmaken. Of zie ik dat fout? Ja. Nou, nee, het is beklinker terrein, hè, dus het is goed begaanbaar. En we hebben stoontafels, maar ook banken en tafelen dus voor te zitten. Dus ook voor de oude generatie, zal ik zeggen, die zijn van harte welkom. En daar zijn we op voorbereid. En ook met de muziekcursus denk ik dat we voor jong en oud wat gaat te bieden hebben. Duidelijk. Joris, ik weet het voor. Zoiets zich pap of mam. Hoe nuttig en zeggen van, je komt er zeker ook?
waarom niet? Ja, dit is natuurlijk, iedereen is, zoals Roy zei, welkom. Ze komen ook van het hingen, dus ze zijn onderdeel van Groot P, zullen we maar zeggen. Nou ja, we hebben in die zin het blik best wel breed opgezet. We hebben ook zelfs verenigingen aangeschreven van Boete de gemeente, zelfs van Boete het lunch. Zelfs gekeken eigenlijk hier in de regio muziekverenigingen. Onder andere om gewoon eigenlijk het evenement op de kaart te zetten. En we zeggen eigenlijk gewoon iedereen is van harte uitgenodigd. Het is natuurlijk een dorpsfeest, maar in basis is gewoon iedereen. Het is voor iedereen. Ja, Laatste prangende vraag ik met zit is, wie hebben de mensen, want je hebt inmiddels links en rechts ook het PR gedaan. Wie wordt er gereageerd op het initiatief? Kan ik daar even antwoord op geven? Of wil ik daar even antwoord op geven? Ik heb tot nu toe heel veel positieve reacties gekregen. Ja. Inderdaad, dat er weer gaat gebeuren. En ik heb ze altijd toevallig met oud papier gestangen. Ook daar hebben we al geflyerd. En ik heb ook al reacties gekregen van mensen die van, ik zal zeker komen. Leuk. Mensen die ik normaal eigenlijk niet voor een evenement van de vastelovensvereniging zijn. En dat hopen we ook. En dat willen we ook gaan bereiken. Dat we gewoon niet alleen uit P en Groot P of iets, maar ook uit de andere dorpen. Mensen die erin halen, dat we vooral goed amuseren. Dat we een schone leuke dag hebben met z'n allen. En dat we op maandagmorgen kunnen zeggen van, goh, dat was een leuk feestje. Volgend jaar weer. Iedereen is welkom. Dat is toch een beetje absoluut. hoe het omgeeft. Ja. Mocht ik de regie nog enige vragen voor de poster, dat ze het allemaal nog een keer kunnen zien, dan dat nog een keer zien, zodat dat je geen excuus hebt om te zeggen, we hebben het niet geweten. Met de Hanebadse, we hebben de Brultaler, de Hofkapel, de Payer Stars, moet ik zeggen. Dat is de dansclub van de Vastelovensvereniging. Die originaal Maaskapel is, die ook hier van echt trouwens. Wessem. Van Wessem, oké. De jeugdvervaar, die jeugdvervaar mocht nemen. En natuurlijk een bloeiende, maar ook werkelijk bloeiende club van 3 verschillende organisaties die de heimbenen hebben geslagen. Die ervoor kan zorgen dat het een leuke dag wordt. Leven onder de toren. En dat leven onder de toren, dat is leven in de zin van gewoon er is lekker voor. We maken een beetje spektakel. Ik wens u een hele fijne, maar vooral ook succesvolle dag, beste heer. Leuk dat je even hier wordt. Ik kan alleen maar zeggen, ja, wij hebben de zondag te doen. Hè? Kan maar eens weer naar Peijer. Groot Peijer moet ik zelf zeggen. Ik hoop dat ik u er zie. En ik kan u vertellen dat ik er ben. Ik woon daar recht tegenover. Ik zie niet of nu binnenkort weer. En anders, bij leven onder de toren. Tot de volgende keer. Hoi.